Het is weer zaterdag, dus we gaan vanavond allemaal stappen. Maar eerst gaan we natuurlijk een beetje aandrinken thuis. Dat kan met bier en met wijn, maar dat kan ook lekker met een likeurtje, zoals bijvoorbeeld de Passoa. Of in dit geval de Passiecocktail van de Dirk voor maar 3,99. Ja, er zit 14,5% alcohol in. Ik weet niet precies wat er in Passoa zit. Misschien zit er iets meer in, iets minder. Maar god, voor die prijs is Passoa best lekker. Het smaakt ook echt naar Passoa. Nou kun je zeggen, Passoa puur drinken is wel erg sterk. En dat vind ik eigenlijk ook wel. Maar niks houdt je tegen natuurlijk om Passoa of de Passiecocktail te mixen met andere dranken. Een van de mixjes die ik zelf heb bedacht is die met blanke vla. Dan denk je, blanke vla en Passoa, gaat dat? Ik zeg, jazeker gaat dat. Doet een deel Passoa in het glas en dan giet je de blanke vla bij. Nou is blanke vla best wel stevig spul. En zoals je ziet, ik krijg nu echt wel een gekleurde mengelmoes. Dat ziet er eigenlijk helemaal niet zo lelijk uit, moet ik eerlijk zeggen. Maar zo gauw als je blanke vla gaat roeren, wordt het meteen zacht. Dan hoeft er helemaal niet zoveel vloeistof bij. En dan krijg je een soort homogene drinkjoghurtachtige drank. Maar dan een vanille drinkpuddingachtige drank. Of dat al bestaat. Het is best vloeibaar. Nou, dat is lekker. Alcohol, zoetig, passieachtig en romig. Zo'n glas vol met de Passoa Blanke Vla cocktail kost je hooguit 50 cent, misschien maar 40, ik weet niet precies. En dat doe je dus de hele avond mee. Het zal echt een succesje zijn op je feestje. Nou was hem. Weer wat geleerd. Tot de volgende keer. Als de vulling. Ik ben blij dat ik er niet een hele fles mee heb gegooid. Ik krijg het er warm van en ben blij. Huh? Proost.